Samen soepen, een initiatief van de katholieke ouderenvereniging Holt en Smakt, gemeente Land van Kuik en Socium, werd maandagmiddag voor de derde keer gehouden. Het was al vroeg een drukte van belang in de kantine van de voetbalclub. Samen soepen, wat wil dat zeggen? Dat we samen gezellig soep doen eten en een beetje sociaal contacten leggen. En dat is eigenlijk de bedoeling ervan. Dat is het mooie ervan. Dat ze, goed, mensen hebben het slaat je goed aan, dus prima, perfect. Dat is dan zo voornamelijk voor ouderen, denk ik. En die dan ook hier naartoe komen om een stukje onder de mensen te komen? Ja, maar het is ook voor eenzame mensen natuurlijk. En kijk, als je jong bent 40 jaar en bent eenzaam, mag je ook aansluiten. Dat is geen probleem. Het is in principe de bedoeling van 55 jaar en ouder. Maar goed, het is niet, iedereen mag komen. We hebben gezegd, iedereen is welkom. Dus het is niet dat je iemand buiten gaat sluiten. Dat doen we niet. Nee. Ja, vandaag de derde keer. Ja, hoe zijn de vorige keren gegaan? Ja, ook de eerste keer was afwachten hoe het ging. Maar ik moet zeggen, het ging wonderbaarlijk goed. En het was hartstikke gezellig. En de mensen wouden meteen, we gaan de volgende keer willen we weer soep eten. Dus ja, dus voor ons is dat goed. En de kok van ons die vond dat ook geweldig. Dus wat willen we dan nog meer? Ja, je zegt de kok. Je hoeft niet zelf te koken. Nee, we hebben een van onze leden die doet graag soep maken. En trouwens, die doet ook graag koken. Dus en die zei, ik wil dat doen. Zit hij. Nou, ik zei, perfect. Nou, en dat mag je. Dus die doet dat. Dit is de laatste van het seizoen. Wanneer gaat het weer van start straks? In september. Dan is de week van de eenzaamheid. En dan gaan we weer verder. En dan gaat het om de 2 maanden. We doen om de 2 maanden of om de maand kiezen. En dan doen we van tevoren soep eten. Dus vanmiddag kiezen we ook weer. Dus dan komen die mensen toch. Ja, dan hoeven ze niet dubbel te komen, snap je? Wat staat er vandaag op het menu? Vandaag is het tomatensoep, een verse tomatensoep met heel veel groenten. En, ik weet niet of er balletjes in zitten, maar heel veel groenten wel. In ieder geval, dit is gevulde, verse tomatensoep. Nou, schuif je zelf ook aan? Ja, zeker. Anders krijgen ze niet op. 18 liter soep gemaakt, dus het moet wel op.